Psalm 68 voor de koorleider. Van David, een psalm, een lied. God staat op, zijn vijanden stuiven uiteen, zijn haters vluchten als hij verschijnt. U verdrijft ze zoals de wind de rook verdrijft, zoals was smelt bij het vuur. Zo vergaan de zondaars als God verschijnt, maar de rechtvaardigen verblijden zich. Zij juichen als God verschijnt, uitgelaten van vreugde. Zing voor God, bezing zijn naam. Maak ruim baan voor hem die door de vlakte rijdt. Heer is zijn naam, jubel als hij verschijnt. Vader van wezen, beschermer van weduwe, God in zijn heilig verblijf. God geeft eenzamen thuis en gevangenen vrijheid en voorspoed, maar opstandigen zullen wonen op dorre grond. God, toen u optrok aan het hoofd van uw volk, toen u voortschreed door de woestijn, beefde de aarde en water stortte uit de hemel, toen God verscheen, de heerser van de Sinaï, toen God verscheen, de God van Israël. U liet een milde regen neerdalen, God, en schonk uw uitgeput land nieuwe kracht. Uw kleine kudde ging er wonen. In uw goedheid, God, gaf u het aan de zwakken. De Heer sprak een bevel uit. Een menigte vrouwen zei het voort. Koningen vluchten, hun legers vluchten. Thuis verdelen de vrouwen de buit en jullie slapen bij de schaapskooi. De vleugels van de duif waren met zilver bedekt, haar slagpennen met geelgroen goud. De ontzagwekkende dreef koningen uiteen. Sneeuw viel neer op de Salmon. Machtige berg, berg van Bazan, veeltoppige berg, berg van Bazan. Waarom afgunstig, veeltoppige bergte, op de berg die God als zetel koos? De Heer woont daar voor eeuwig. Met machtige wagens, 2 × 10.000, met duizenden en duizenden, trok de Heer van de Sinaï naar het heiligdom. U voerde gevangenen mee, eiste gaven van opstandige mensen en steeg op naar uw woning, Heer, onze God. Geprezen zij de Heer dag aan dag. Deze God draagt ons en redt ons. Onze God is een reddende God. Bij God de Heer is bevrijding uit de dood. God verplettert de hoofden van zijn vijanden, de harige kruinen van wie met zijn schuld zijn beladen. De Heer zegt, ik haal jullie vijanden uit Bazan. Ik haal ze uit de diepte van de zee. Jullie voeten zullen waden in hun bloed. Met hun tong zullen jullie honden ervan likken. Een schouwspel is uw stoet, o God, de stoet van mijn God, mijn koning, naar zijn heiligdom. Voorop zangers, daarachter snarenspelers, omstuurd door meisjes met tamboerijnen. Prijs God wanneer u samenkomt, prijs de Heer, u die aan Israëls bron bent ontsprongen. Daar is Benjamin, de jongste, hij opent de rij. Daar zijn de vorsten van Juda, uitbundig bijeen, de vorsten van Zebulon, de vorsten van Naftali. Ontplooi uw macht, o God, de macht die u, God, ons altijd toonde. Vanuit uw tempel die boven Jeruzalem oprijst, laat de koningen uw schatting brengen. Vaar uit tegen het gedierte in het riet, die troep stieren, die kalveren van volken. Vertrap wie zilver begeren, verstrooi de volken die belust zijn op strijd. Laten de gezanten uit Egypte zich aandienen, de Nubiërs met geschenken zich haasten naar God. Koninkrijken der aarde, zing voor God, zing een lied voor de Heer, voor hem die rijdt door de hoogste eeuwige hemel. Hoor, zijn stem is een machtige stem. Erken Gods macht, zijn majesteit heerst over Israël. Zijn macht reikt tot boven de wolken.
Ontzagwekkend bent u, God, in uw heiligdom. De God van Israël, hij geeft macht en nieuwe krachten aan zijn volk. Geprezen zij God.